Ja. Muriel, kijk voor mij. Als hij mooi die ID-boekje glimlach. Hi Frans. Als er net te veel komt wees. Jij maakt dan een mooi opprentje. Ja, zo en Marius. Kom bij. Ik heb hem gewoon. Dit was afgelegd. Je moet je over de uitvallen. Ik ga ook Marius. Dit neemt. Nee, ik vind het fruit. Jullie voedsel is dus uitgevoerd. Ja, als moest je wel eens op weg niet die vereerde visites krijgen. Zo staan Irina. Die smaakt zo. Die smaakt. Zeker niet. We moeten. Schrijf. Ja, je moet achter mijn klas komen. Hoe maak ik een mooi prentje? Ja? Hoe maak ik een mooi prentje? Is het? Ja. Maar je moet er niet gaan worstelen. Ja, niet eigenlijk. Er is nog stap 1 hè? Stap 1, stap 1. Ik weet nou wel voor die stap deur gaan. Hier bij die box. Oké, druk voor jou aan dan net voor te zien. Oké, Sjana, kan je gewoon ons online leggen? Ik ga kijken hoe ze dit afnemen. Nee, ik zou zo kunnen ze die oplossen. Ja. Hou niet zo beetje nog. Oké, trek een beetje, daar een beetje af. Trek wel af. Ah, zie je, misschien wel. Ja? Is dat ook gepakt hoor? Referendum will pass. I think it could be a close vote.
Okay. Is reg. Ek dink dit is maar. Okay.